Deze meditatie wordt verzorgd door dominee Jongeneel. Goedendag luisteraars. Welkom bij deze uitzending van het Dagelijks Woord. Dat vandaag wordt gevormd door 1 Samuel 9 vanaf vers 25 tot met 1 Samuel 10 vers 1. Daar lezen we: daarna daalden Samuel en Saul van de hoogte af naar de stad en Samuel sprak met Saul op het dak. En ze stonden vroeg op. Toen de dageraad aanbrak, gebeurde het dat Samuel Saul naar het dak riep met het verzoek: sta op, dan zal ik u laten gaan. Toen stond Saul op en ze gingen beide naar buiten, hij en Samuel. Terwijl ze afdaalden naar de rand van de stad, zei Samuel tegen Saul: zeg tegen de knecht dat hij alvast voor ons uitgaat. Toen ging hij weg. Maar blijft u nu staan, dan zal ik u het woord van God laten horen. Toen nam Samuel een oliekruik, goot die leeg op zijn hoofd, kuste hem en zei: is het niet zo dat de Heere u tot een vorst over zijn eigendom gezalfd heeft? Tot zover deze schriftlezing uit 1 Samuel 9, het slot, en 1 Samuel 10, het begin. Samuel en Saul. Zij gingen die avond niet vroeg naar bed. Ze bleven nog lang op. Op het dak van het huis voerden ze een heel gesprek. Tot diep in de nacht. Waar zouden ze over gehad hebben? Alleen maar over koetjes en kalfjes, ezelinnen en geiten? Of zou het net zo'n diep gesprek geweest zijn als dat nachtelijk gesprek tussen Jezus en Nicodemus? Of zou het gegaan zijn over wat Saul te wachten stond? Geen mens die het weet. Op een gegeven moment zijn ze naar bed gegaan, maar niet lang. En een paar uur later, zo rond zonsopgang, stond Samuel alweer op. Heeft ook Saul wakker gemaakt om te gaan. En dan gingen ze. Op een gegeven moment heeft Samuel aan Saul gevraagd het knechtje alleen verder te laten gaan. En samen bleven ze achter. Ze hielden halt. En Samuel vertelde Saul het woord van God. Dat Saul koning van Israël moest worden. Samuel pakte er zelfs een oliekruik bij en zalfde Saul. Tot zover dat gedeelte van vandaag. Je kunt je afvragen wat je er nou mee moet. Om eerlijk te zijn, ik zou het eigenlijk ook niet weten. In een paar bijbelstudieboekjes kwam ik tegen dat er bij deze verse op gewezen werd op de manier waarop de Heere God werkt. Niet wreed, niet hard. Hij zet mensen niet publiek voor het blok. Als hij iemand op het oog heeft voor een publieke verantwoordelijkheid, bereidt hij zulke mensen gewoonlijk zorgvuldig voor, in stilte, in de privésfeer. Zelfs het knechtje van Saul hoefde er ook niet bij te zijn, zodat niemand Saul voor de voeten zou gaan lopen met enthousiaste verhalen of juist met allerlei vragen en commentaar. Saul moest er eerst zelf maar mee leren leven. Het was allereerst een zaak tussen hem en de Heere. God overvalt en overdondert de mensen niet met allerlei officiële en publieke dingen. Nee, als hij mensen roept tot een bijzondere taak, gunt hij ze de tijd om zich erop voor te bereiden en er vertrouwd mee te raken. Hij houdt, zo las ik, rekening met het menselijk incasseringsvermogen en met de menselijke behoefte om eerst aan een idee te moeten wennen voordat men zich gewonnen geeft. Dat is, zo las ik verder en nu lees ik een heel stukje voor, dat is ook nu nog zo. Ook nu is de roeping nog allereerst een zaak tussen de Heere en de geroepene. En de Heere geeft de tijd om naar de uitoefening ervan toe te groeien. Bij Jezus was het al niet anders. Na zijn zalving met de geest, na zijn doop in de Jordaan, gaat hij niet onmiddellijk publiek aan de slag, maar gaat hij eerst 40 dagen en 40 nachten naar de woestijn
om zich voor te bereiden op zijn publieke optreden. Zo is God. Hij geeft Saul hier alle ruimte die hij nodig heeft om in alle rust vertrouwd te raken met zijn toekomstige rol, zonder dat hij daarbij opgejaagd wordt door mensen die bij de zalving aanwezig waren of daarvan gehoord hebben en aan het proces willen versnellen. Tot zover dat citaat. Zo gaat de Heer dus zorgvuldig te werk. Hij bereidt Saul zacht voor op wat komen gaat. Als ik dat lees, dan vind ik dat mooie opmerkingen. Wat kan Gods bijzondere zorg inderdaad teer zijn? Wat een aandacht, wat een zorg, wat een stille voorbereiding, wat een stille bemoediging. Hoe het kan gaan dat je geroepen wordt en bekwaam gemaakt wordt. Misschien kan iemand van ons er wel uit eigen leven van vertellen. En, zo las ik ook ergens, als je nu merkt dat de Heere God op een bijzondere manier met je bezig is, als de Heere God zich op een bijzondere wijze met je bemoeit, dan mag je wel eens overwegen of hij misschien een bijzondere taak voor je op het oog heeft. Ja, mooie opmerkingen, vind ik. Zo kan het inderdaad wel gaan, ja. Tegelijk, je kunt er, denk ik, ook weer geen algemene regel van maken. Het gaat volgens mij in de Bijbel ook wel eens anders, als de Heere God mensen roept. De Heere werkt altijd weer anders. Hij is een verrassend God. Ik zou zelf dus wat terughoudend zijn om een algemene wijsheid af te leiden uit wat in deze Bijbelversen verteld wordt. Maar wat ik wel zie, is dit. De Heere gaat door op zijn eigen goede wijze. En daarvoor kan hij heel gewone dingen gebruiken. Een nachtelijk gesprek op een dak. Misschien wel ergens op een balkon in Katwijk. Sowieso gebruikt de Heere God mensen. Hier Samuel. En wie weet wie de Heere God in ons midden gebruikt om zijn werk te laten voortgaan. Misschien een predikant, een oude man, een jonge vrouw of, wie zal het zeggen? En bovenal gebruikt de Heere God zijn woord, zoals Samuel daar onderweg aan Saul het woord van God moest vertellen. Hoe dan ook, de Heere gaat door. Dat zie ik ook in de versen van vandaag. En het voert alles heen naar de komst van zijn koninkrijk. Daar mogen wij ook vertrouwen in hebben dat het daar naartoe gaat. Ook al lijkt het er voor het oog totaal niet op. En ook al lijkt het op aarde een en al verwarring en duisternis. Gods koninkrijk komt. En de grote koning komt. De grote koning van wie Saul in zijn roeping nog maar een slappe en bleke schaduw is. Dwars door het gewone leven en de kleine geschiedenis van ons mensen trekt de Heere God de gouden draad van de heilsgeschiedenis. En om daarvan weet te krijgen, laten we vooral van tijd tot tijd stilstaan. Niet altijd maar doorhollen, maar stil en aandachtig luisteren naar Gods woord, dat zijn dienaren in zijn naam aan ons verkondigen. Tot zover. Zullen we samen bidden? Onze Vader, die in de hemelen zijt, uw naam worden geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel, zo ook op de aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden. Gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze, want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen.